dat is wat met een paar blijven liggen hadden, hè. Komt bij ons huid bij en bij Paken natuurlijk en om het zeert. Dus ja, dat gaat al heel wat vanzelf. Ik zing zo graag de liedjes van mijn opa, maar ook die van mijn vader en mijn oom. En als ik die zo voor het publiek mag zingen, dan leef ik mijn eigen jongensdroom. Ik denk nou dat het van ons mem komt. Nee? Nee, ik denk het. Je hoort net van zongen? Nee. Zoek mijn geluk achter de horizon. Zo zal mijn opa nooit voorgoed verdwijnen. En ga ik door met wat hij het beste kon. Ja, het is een beetje een horen om de Spaken en nou ja, hij en om het zeert die komen er ook in voor. Paken Romy, hij is die wel kent. Nee, die had ik net kend. Nee, die is nog een 18, jongetje niet wij. En nou, ik ben natuurlijk nog maar 15, dus Hoe heet het nummer? jongensdroom. En is het zelfs kreun of? Nee, Marcel Smit die had het kreun. Die is vrij 4 december uitkwam. Ja, die doet het echt nog wel prima. Daar ga ik Thomas in mijn singlepresentatie van. Dus ja, dat. Spannend. Ja, spannend, ja. Daar bij het graf van de stem van de Woude is de zanger in mij pas echt ontwaakt. Maar dat is echt een nummer, ja, dat raakt hij. Als je een beetje Romy-fan bent, dan doet je dat wat. Ja, hè? Ja, En voor die dan? absoluut. Ja, meer ik. Ja. Ja, tuurlijk. Ja, dat is geweldig. Begreep ik niet, daarvoor was ik nog te jong. Hier recht van geboren. Hij was altijd ons jong, hij was altijd bezig. En toen hier wat links zei een keer mijn feestjes en als jong hebben, jongen. En dan had je wat centen op de tafel. Maar hij woonde net. En dan lag je een best bedrag en hij waren net. Tot op een gegeven moment, dan winnen ze hierboven, winnen ze wat onthouden, de kameraden, dan je mijl kwaad en ik ga ze wel wat jonger en één biedt stil. Ik zei, dit weet ik net. En dan vliegen ze al die foto op fietsjes. En het wordt even, en dan kreeg ik een appje, mooi stukje muziek van die jongen van die. Ik zei, hé, van die jongen van mij? Ja, ik zei, doet er wel eens vaker bij de geheime zender, een plaatje draaien of zo. Hé, dus ja, ik zei, maar hier ken ik wel jongen. Ja, nou dat bedoel ik, zei ze. Toen kreeg ik een filmpje. En dan stond hij er jongen. Ja, en zij er begon. Ja. En sindsdien, het kan me niks meer schelen, nog 1000 man ben, of 5000 man, of 12 man. Je houdt er niks meer om. En dat is toch geweldig. Het is echt zijn passie. Je wil het echt, je wil het trots hebben. Ja, dat is jong, ja. Ja, ik weet net wat het is, maar het zit erin en komt er voort net weer uit. Dacht, de meesten wat voor meidje en de gezelligheid bij feestjes en ja, dat soort dingen. Wat dorst je verder in het leven? Want het is nog op squallen natuurlijk. Ja, ik zit nog op squallen, ja. Maar wat voor opleiding dorst? Bouw. Ik ga er eerst maar wat dingen en als je nou dat wat is en als het niks is, dan kan ik altijd nog verhoren. Dus ja, ik weet het nog net precies. Maar het jongen, dat worst er wel graag bij het waan. Ja, dat doe ik me best wel voor. Ik ben diegene die eigenlijk net jongen woer. Mijn broer wordt altijd graag jongen. Oh ja. Dus hij zei altijd van, nou de beest die nog toch, jongen, ik even een vestje met mij. En dan het les Engels. Maar dat koerde net. Nou, die hield die tweede stem. Nou, dat weer Engels natuurlijk, maar hij vond het geweldig. Nou ja, zo ben ik gestaan om het hier al. En nou ja, nu is het eigenlijk al in maar nog Nederlandstalig. Maar ja, dat is heel in op dit moment. Ja. Ja, ik onder de jeugd dus. Dat zie je nou bij in de zon en het nog weer hoe. En ja, dat is prachtig om te zien. Op het heden ben ik, als ik voort ben ik prutten, maar huis mij. Oké. Want die treedt nog vaak op. Die treedt wel vaak op, jawel. Ik doe ook nog eens met mijn broer en we doen ook nog eens in Maastricht. Dat we voort binnen. Dus het wordt alleen maar mooier. De hashtag een speciaal nummer even voor u. Ja, zeker. Een nummer van Django Wagner, die had Chits van Chitsvlog, die had daar een Friese tekst op maken. Dus ik nog familie van die, hè? Ja, dat is een nicht van ons mem. Oké. Oh ja. Dus ja, dat nummer, dat geef je eens aan even. Nou, wat leuk. Ja, En wat voor nummer is dat dan? ja, een Christnummer, ja. Was het nog niet zo verkouden, maar wij zitten er het beste van. Ik lang je nijden, nee Christine, denk nog meer om die dan dat ik op die.
die en van die klistie. Ja, dit is mijn oefenroom, om samen even te zijn. Hè? En je zit wel altijd met de kameraden wat in het weekend. Echt een mancave. Ja, echt een mancave, ja. Ja, wel aardig. Vis van zijn jongen. Ja, geweldig. Ja? Geweldig, ja. Ja, daar is nog niks over zitten natuurlijk. Nee, eigenlijk nog net. Nee. Nee, nee Maar maar dat is wel heel mooi. ja, ik vind het leuk wat er doet. Maar je bent er net van het achtergrond komen. Nee. Nee? Nee. Je jongen net. Nee, we zullen even hoe dat jongt. Even mij jongen. Een beetje feestvieren. In het publiek. Ja. Net de ambitie om ik op het podium te staan. Nee, dat doe ik niet. Nee, Nee, hè? dat lijkt me klaar zo. Bij Christiet, hoe en ik, oh dat viel zo goed. Hoe en ik, voor altijd together. Ja, ik hoop die voor altijd dichtbij. Ja, de mensen voor hier en de mensen natuurlijk thuis. Nog een keer Chris daar nog vast. En waar weet, zoek je hem nog een keer op de bühne.